De NPS heeft vandaag een workshop gehouden over de aanpak van de verkiezingen. De workshop is gehouden in Gurindjari. Het doel was om het volk meer inzicht te geven in het verkiezingsproces. NPS-voorzitter Gregory Rusland zei dat de gemeenschap moet beseffen dat de frambo weer moet schijnen. En dat kan alleen als de organisatie in het machtscentrum zit. Humphrey Bent van Bent Consultancy was samen met teamleden Robbie Rijssel en Steve Rijmen ook aanwezig op de bijeenkomst. Zij gingen na hoe het doel van de partij bereikt kan worden. Het team van Bent zal het campagneplan van de NPS begeleiden.